Brandgem, een dorp met nog geen 300 inwoners. Alle winkels binnen afvot. Op een peer liet ze ondernemersnij kan er alleen nog maar tankt worden. En nou gaat de enigste squallen in het dorp echt nog dicht. Het is gewoon net houdbaar. We hebben geen jonge band meer in het dorp en die komen er eerst echt net. Dus om te vechten voor iets wat er net is gewoon heel moeilijk. 150 jaar onderwijs in Brandgem. Ja, geweldig net. Protte gezinnen, generaties, gaan achter elkaar op dezelfde squallen zitten. Zelfs van dezelfde juffen en meesters les horen. Ja, waar haal je dat nou nog? Het gebeurt. Het is gebeurd, helaas wel. Van juf Tine is het nog maar de vraag of ze haar werk hoort. Op de eerste dag van de maaienvakantie rommelt ze haar lokaal nog even op. De band weet intussen dat ze naar een oren squallen te matten. Ja, voor de band is het heel vervelend. Er ben een heel grote bandiebeer, die zit hier al zo lang. En die vindt het ontzettend vervelend om naar een oren squallen te gaan. Het is hier heel lief, heel knus, heel smoek met elkaar. En ja, ze komen toch in grotere klassen dan. En dat is een heel grote band, wat zien hoor. De band zullen naar omlissende plakken matten als Hovert, Dokkum en Hantemhuizen. Brandgem zelfs rent leeg. Daar binnen ze bij plaatselijk belang nou benauwd voor. En er staan al zo'n prottehuizen te keep in dit krimpdwarp. Ik denk dat het aantal inwoners weer omrent en dat we meer vergriezing krijgen nou. Jonge gezinnen zullen net gauw naar dit dorp verhuizen omdat de squallen er net is. Oren squallen dorpen in omjouwing, die hebben wel squallen, daar zullen ze jaren naar taggen in. Ze binnen er nou nog, de jonge band in Brandgem. Maar het lijkt erop dat ze met het verlies van de squallen verlies aan matten.